Beste kijkers van Omroep Hulst, wij zijn op dit moment bij Mores. En bij Mores vieren ze een feestje. Ze bestaan 115 jaar. Ze hebben daarvoor een expo ingericht. En we gaan even een kijkje nemen wat er allemaal te zien is. Demografisch opbouwen zullen wij de komende 50 jaar alleen maar zien dat de vergrijzing verder toeneemt en dat ergens in 2050 een probleem is. Goedemiddag, ik ben hier bij Walter van der Grient en we zijn bij 115 jaar Mores. Walter, wat betekent dit voor Hulst? Wat het voor Hulst betekent, ik vergelijk dat wel eens ooit met de file bij de Salbommelse brug. En daarmee is Salbommel en de file in de jaren 80, jaren 90 was één begrip. Datzelfde is eigenlijk aan de hand met Mores. Als je Mores zegt, dan zeg je Hulst en omgekeerd. Dat is onlosmakelijk aan elkaar verbonden. Wat betekent het voor jouzelf? Ik kijk wel terug met een heel fier gevoel op... natuurlijk niet de afgelopen 115 jaar. Maar ik ben aan mijn 20ste jaar Mores bezig. Hè, en het is geen geheim dat dit bedrijf een rijke historie heeft. Maar we hebben ook wel pieken en dalen gekend. En vanaf 2009, zeg maar midden in de kredietcrisis... Hè, dat wij onderdeel zijn geworden van de mandenmakersgroep. En daarmee slagen hebben kunnen maken om het bedrijf te renoveren, actueel te maken. En als ik dan zie wat er vandaag staat, na 115 jaar, dan ben ik eigenlijk wel heel trots op het eindresultaat. Wat zijn van jouzelf nog jouw toekomstplannen met Mores? Als ik kijk naar... Hè, er is heel veel aan de hand in retailland. Ja, we hebben internet. Hè, mensen zijn allemaal een beetje somber ook. Van wat moet er nou in het retaillandschap nog overblijven? Ik ben ervan overtuigd dat voor een bedrijf als Mores... als het gaat over toegevoegde waarde, inspiratie... en een stuk beleving in welke vorm dan ook... dat er dan altijd een toekomst zal zijn voor Mores... en voor binnen de branche, zeker altijd voor interieurzaken. Maar het blijft altijd voor ons een uitdaging en een voorrecht... om mensen te mogen verrassen en te mogen voorzien van een mooi interieur. Dat zal altijd blijven, maar dat gaat niet alleen gepaard met mooie spullen... maar vooral ook met de service die je geeft. Want sfeer komt niet uit de muur, dat maken mensen met elkaar. De beleving. De beleving. Dat lijkt een containerbegrip, maar het is wel zo. Wat kunnen we dit jaar nog verwachten van Mores? Nou ja, vanaf vandaag natuurlijk een overzichtstentoonstelling van Mores 115 jaar. Waarbij we niet alleen gekozen hebben
om te laten zien wat Moores de afgelopen 150 jaar gedaan heeft. Maar vooral ook in, ja, laat ik zeggen, hoe Moores zich steeds heeft weten aan te passen aan de samenleving in bepaalde tijdperken. En dat zie je terug in de expositie. Het gaat niet alleen over Moores, maar het gaat er ook over wat is er nou in onze samenleving de afgelopen 115 jaar gebeurd. Hoe heeft Moores zich daarop aangepast en dat vormgegeven in de interieurtrends, zeg maar, binnen die periodes. En die staan er ook driedimensionaal uitgebeeld. Dus ja, ik zou iedereen willen uitnodigen om daar zeker naar te komen kijken. En ik zou een slecht ondernemer zijn als ik niet zou zeggen, we hebben natuurlijk tal van aanbiedingen vanwege het jubileum. Daar gaan we zeker naar komen kijken. Dankjewel.